keutels mee gaan springen, misschien alle dansjes zingen op de lakshoek en niet op de noppen, vaste lopen, wees niet te stoppen. Onder 1 minuut. Zo'n fijn gevoel met iets te vergelijken. Ik weet niet wie je bent en of je mij nog kent. All the things I could do.
Is de BPD-bezorgdienst, de bezorger van geluk. Er is ook een pakje bij. Hello party people, this is your captain Shoreship speaking. Welcome aboard Party Freaks Airways. After takeoff, we will pump up the sound system, because we're going not good. Doe ik het echt. Met een topontwikkeld uitsteltalent. 4 dagen in de weg. Vandaag 10 minuten op de loopbaan staan. En nergens zet hij hem aan. When Jesus was, he was my Savior today. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. En hoe laag en mooi schiet door wat sneeuw als confetti en weer grond met de wind. Dan volgen we de veugeltjes. When it comes to this shit, after you woke up with sweat, you can play with the stick. I'm trying to explain, baby, the best way I can. I'm melting in your mouth, girl, not in your hand. Take you to the candy shop. I wish you the